Hey Taije. Tja, hoe leuk Rijntje het vindt. En Dolly. Misschien vindt Sally het ook wel leuk. Tja, Rijntje dan, wat is dat? Die denkt, wat is dat? Hij is nou bij de ponies. Ja, nou bij de ponies? Goed idee. Peach. Peach vindt het wel mooi. Glendy. Ja. En Daisy. En tot in het meer. Oh jee, stikken? Doe een G. Ja. Zo doen ze. They are dancing. Clear? Dank je. Thank you. Yuck. It's raining. It's raining a lot. So they can go inside again. Hey Bella. Maybe later I can bring them out again, but now it's yuck. Dit is voor mij. Zal ik hem even vullen? Ja. Dit is Huus. Je hebt huis. Dit is mijn boven. Ja? Die is zitten. Dus we lezen nu. Ja? Als met het vies. En die is hier naar binnen. Wow. Dit is een luchtbad.
Vet cool. Jeetje, Mina jongens. Ja. Ik wil net in voor de boxerfoutjes. Hey Tanje. Wat best dan dan? Ik heb het. Dit is voor mij en dat is voor Ryan. Ryan moest 3 naar buiten. Dat stuk is de bank en dit stuk is de olie. En dat stuk heb ik maken lekker stuiken. Oeh. Yes. Nou, wat prachtig jongens. Dus Hé. ik nog naar boven. Wat mooi. Dit is lekker stuiterig. Oh ja. Dat is leuk. Oh, de Hesby. Wie ik de boef? Ja. Oh, Want ooit hier weer in boer. oh. Was wat drinken? Ja, lekker. Ja, eerst ik niet drinken. Nou, proost jongens. Op de mooie hut. Mmm. Nou ken ik proost. Oh, lekker sweet. Wat won je hem nog, Charlotte? Dit is het petplakje. Wat pettenplakje. Aha. Vet handig. Oh, die plakt er al vast. Ja, dacht ik. Heel mooi. Ik nog even lekker zitten. Ja. Rocky? Sticker. Hey. Hallo. Welke trekken? Scherpe tokken naar die rassen. Nee, dat is een zaak. Hier een even een fut. And I'm playing this one. Ja. Do you like it? Ricey. And Ricey is a bit dirty because he laid down in the straw. When I got him out of his stall, I saw this. His leg is a bit thick, and you can see it over here till here. And if I feel there's a little wound here, and yeah, I don't know what happened. And it helps when he moves. So I think I'm going to lunge him. So he can move and hopefully it gets better. I hope you can see the difference. Because here it isn't.
is thin. And here is thick till here. Maar goed zo, Reisi. Braaf, goed zo. Oh, stappen. No. Oh, maar. Oh, stappen. Oh. Oh. Oh, stappen. Goed zo. Terug. I thought it's raining. I wear my winter coat, my raincoat, and my winter coat. But yeah, I wanted to lunch Reisi because of his leg. Oh, oh, stappen. No. Oh, ja. Goed zo. Eraf. Eraf. Goed zo, braaf. Goed zo, Reisi. Okay, this is after training. Much better. Goed zo. Braaf. Yes, this one is thinner. So you can see the bone here. And not here. So it is thick, but not as before. Wow, Reisi. You look beautiful. Okay, he was a bit wet from the rain and I sponged him a bit so now he can dry. Rijntje, Dolly, Sally, Tyrone en Reisi. Rijntje was digging a hole over here. Hey Reisi. And Reisi was doing it on this side. Oh, please don't. No! Hey! Hey Tyrone. Net dan. Oh. Hey Sally. Kom eens. Sally. Hey. Hallo. Oh, Reisi. Hey. Hey. Oh. Toe.
Yveske, Boukje, Blomke, Belle en Rijsie. Hey. Please don't dig holes, okay? Dolly. Hey, Rijntje. Zo, hè. No. Rijsie en Rijntje. I thought that I have to film. Oh, there's Dolly. And yesterday I saw Sally and Tyrone doing this. So they are all friends. Glendy, Peach, and Daisy.